zit al een stukje en die was 2 keer zo lang meidje. En die komt precies in uw zicht te staan wat betreft Westernijtjerk. Deze loods houdt een mienskip in Westernijtjerk bij Marm in haar greep. Het pad wat er nou stiet is het punt net, maar de uitbreiding die het op de proppen stiet, daar gaat het om. De gemeente had intussen de vergunning al verleend, maar omwoners lieten het er net bij zitten en hebben bezwaar maken. Ze zijn de mensen gauw mogelijk opsturen. Hebben we die alle mensen hier in omkregen, of de mensen in Westernijtjerk, alle tekenen behalve de aanvrager. Zodra het goed hebben we dat er naar de gemeente gestuurd. Maar toen kregen we 2 dagen later al bericht dat de vergunning al weer. De bewoners wijzen benam naar de toeristische weer van het gebied, maar ook de horizontale bouw die er komen moet, zo het hele zicht van Marm via Westernijtjerk om te Zeedikta belemmeren. Nou, het is net zomaar vergund natuurlijk. Er leidt een bestemmingsplan ten grondslag en daar hebben we de vergunning op aanjoen. En die bestemmingsplan jouwt daar ruimte voor. Als je vindt van ja, het wordt op slot zetten en wij hebben vrij uitzicht net, ja, daar kunnen wij als gemeente net om toetsen. Wij moeten puur die bestemmingsplan, daar moeten we hem vasthouden. Wanneer het bezwaar behandeld wordt, is nog net helder. Intussen is een petitie in de uitbreiding van de loods al zo'n 150 keer ondertekenen. Nou, de toekomst ziet er voor u volgens mij net zo heel best uit, maar daar gaan we net vanuit. We moeten strijden ten onder. Dus we doen er alles aan om het Safir te krijgen dat die rare blokken door je net voor die neus komt te staan.